in 83. 83? Ja. En dan nog hier steeds aan de bak? Ja, wat is hobby, hè? Ik ben hier vroeger ooit begonnen in deze zaak. Ik heb het hier opricht. Ja, en metaal, dat is mijn hobby. Dus nou na het werken ben je hier nog heel te vinden? Daar komt het op Del? Ja, ja, alleen overs. Middag dan ben ik met de vrouw aan fietsen naar het mooie weer in Soortine. Ja, want de vrouw had jou liever hier als thuis? Nou, die wil me ook wel eens even kwijt. Als ik de hele dag daar achter de geranium zit, dat is ook niet leuk, hè? Nee, want jou bent nogal een nieveler of zo? Ja, ja, ja. Wat voor dingen maakt ze jou dan al, hè? Nou ja, vroeger waren het werk dat was mijn hobby, maar ja, ik ben ook met miniaturen aan de gang. De laatste keer heb ik er een ploegje van gemaakt. Dat is ongeveer dit. Een miniatuurploeg? Miniatuur. Maar ik kan dat ding wel even zien laten, die staat in de kantine. Ja, ik geloof dat Jackie hier naast jou zit. Is dit jouw vrouw? Ja, dat is mijn vrouw. Ja, want ik denk, wat gebeurt er? Moet je ook fietsen? Nou, Alex, steek maar even dan, of net? Ja. Ja, zie je, deze rollator, die heb ik voor mijn vrouw aanpast. Zie je, normaal is een rollator met zwankwielen. Hè? En die zwabberen alle kanten uit. Maar deze kun je sturen. Ah. Zie je wel? En dat hij jou ook helemaal zelf uitvoert? Ja. Dus je bent eigenlijk een beetje een soort van Willy Wortel? Nou ja, dat zeggen ze wel eens, ja. Wat vind je ervan dat je man al die dingen voor jou uitvindt? Nou, geweldig, hè? Maar ik wil niet te veel in de skylight, toch? Oh, nou is bij deze goed mislukt. Hier staat die ploeg dat we het over hadden. Dat is mijn laatste werkstuk. Zie, dit is de diepteregeling. Dieper en lichter. Nou ja, deze rupstrekker, die heb ik gemaakt toen ongeveer 16 jaar ben ik ermee begonnen. En er zitten tandwielen in, er zitten 3 versnellings op en achteruit. En dat werkt ook. Mijn vrouw die is faal en die het heupstikken had en alle problemen. En die durfde niet meer in het verkeer. Ze durfde niet meer te fietsen. En toen was er een man die kwam met een driewieler. Maar daar durfde ze ook niet alleen op te rijden, want bang in het verkeer. Ja. Toen heb ik dat voorstuk van die driewieler, dat heb ik eraf zaagd en daar heb ik een beugel aan gemaakt aan de fiets. Die fiets die kan dus normaal functioneren. Hij kan scheef, hij kan alle kanten uit. En het zwaartepunt zit heel laag en dan heb ik er ook niet last van met sturen. En ik heb er een plankje op gemaakt voor het opstappen. Want anders dan durfden ze nog niet. Ik kist wel eens even zitten, ja. Zie je nou, zie ik maar even wegfietsen? Als een koningin, hè? Zit je Ja, hierop, hè? als een koningin. Nou kunnen wij weer fietsen. Het knapt aardig op, zat je hem doorgaan.
Ja, dat is de bedoeling ook. Maar nou vreeg ik mij wel af. Dit lijkt me net typisch werk voor in de winter, of wel? Nee, zoals vorige week net, nee. En zodra we hier waren, dan geven we wel los. Normaal dan doen we meestal bestradingen en rioleringen en dat soort werk. Dus dit is als een uitzondering. Ja, heel zo. En waar ging je nou even los? Wat voor botsjes door je maar? De hele gemeente of hoe werkt het soms? Ja, alle verkeersbonden moeten er maar binnen. Je bent lekker eigen baas wat dat omgeeft. Deze week een mooi, ja. En hoe is het dan gesteld met de botsjes hier in de gemeente? Nou, die ben wel aardig goed. Ja, plakken onder de BM ben vaak wat smarig, maar verder gaat het wel redelijk knap. En hoe is de taakverdeling bij een beiden? Om en om wat? Ja. En uiteindelijk heb je een flauw idee hoeveel botsjes in Bon het bedelgingen in de gemeente. Het binnen al wat, denk ik. We zijn er een mooi praten. We gaan nu naar Burgum nemen gewoon, dus we gaan er wat gaan.